mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag is het tweede kerstdag. En ja, het is best wel een saaie dag natuurlijk. En wij dachten, weet je wat, we gaan gewoon even een pijlenrekje in elkaar bouwen. Dus ik denk wel dat het goed komt, ja toch? Zeker weten. We moeten even kijken hoe we het gaan doen. We hebben in ieder geval een aantal spulletjes bemachtigd om dat ding te maken. Hier komen een aantal PVC buizen op. Ik denk een stuk of 9, denk ik. Ja, en dan kan je al die pijlen dadelijk gewoon tegelijk afvuren met Oud en Nieuw. Want we gaan veel pijlen kopen dit jaar. En ja, eigenlijk nu is het tweede kerstdag en begint eigenlijk de voorbereidingen natuurlijk op Oud en Nieuw weer. Dus ja, fucking ziek. En als jullie deze video kunnen zien, dan kunnen jullie misschien het zelf wel namaken. Want jullie hebben eigenlijk nog wel genoeg tijd, een klein weekje, om het na te maken. Maar in ieder geval, we gaan aan de slag. Welkom bij Boren met Mies. Ja mensen, de eerste vier zitten. Wel slecht, want we hebben hier een boor en het heeft gewoon de verkeerde kop of zo. Kijk, ik ben sowieso totaal niet technisch, maar volgens mij is het de verkeerde kop. Dus we doen alles met een schroevendraaitje. Ja, we gaan verder. Tak. Zoals jullie kunnen zien, ze zitten allemaal vast. Eindelijk. Het was echt, ik heb echt een hele lange arm. Nee, ik heb het niet gedaan. Ik ben niet zo technisch, mensen. Maar ik zaag deze dingen af. We hebben er eentje al opgelegd. Zoals jullie kunnen zien. Oh. En ja, die klikken we dan hier zo vast met dat drukzadel. Zo. Die gaat er dan op. En dan zit die vast. Want deze zit ook vast. We hebben wel te weinig buizen waarschijnlijk. Maar we gaan even kijken hoe we dat gaan doen, man. Want ja, in Duitsland heb je natuurlijk veel goedkope pijlen en die kunnen allemaal op een rijtje en dan leg je hier zo'n visco langs. En dan gaan al die visco's gaan gewoon tegelijk en dan boom. Wordt fucking gruwelijk. De tijd is weer aangebroken, mensen. We'll be right back.
ja, laatste kopje gaat erop, mensen. Dan zitten alle buizen vast. Ja, toch? Yep. En nu is het vuren geblazen. Ja, hij zit af natuurlijk, hè. Dat geef je zelf ook wel. Ja mensen, zoals jullie kunnen zien is die af. Hij zit lekker stevig vast. We hebben dit met de schroef aan de onderkant gedaan, want ja, is toch iets sneller dan van die drukzadels. Ik denk dat dit de beste manier is. Ja toch? Want deze waren eigenlijk ook te kort, want we hadden eigenlijk 2x4 meter PVC moeten halen. Maar we hadden 4x2 gedaan. En toen kwamen we te kort, maar toen hebben we gewoon even met tape dicht gedaan. Dat zit gewoon alsnog goed. Dus eigenlijk het enige wat we nog moeten doen is... Even spuiten met de verf. Even wat pimpen. En dan kan er zo meteen kan er een pijl in, man. Dus let's spray it in. Dag heren. Jezus. Ja mensen, zoals jullie kunnen zien is die af. We hebben hieronder schroeven erin gezet, zodat het mooi stevig zit. Kijk, het staat best wel stevig, ik kan hem gewoon optillen eraan. En ja, we hebben hem even ingespoten met zwarte lak, dus dat is best wel nice. Dus hier gaan een aantal mooie pijlen in komen. Dus met Autinoe kunnen jullie zieke video's verwachten van ons. En ja, wordt gruwelijk natuurlijk. Over een paar dagen mogen we het vuurwerk halen en gaan we natuurlijk live waarschijnlijk. En, voor de rest wil ik jullie nog een fijne tweede kerstdag wensen met heel veel eten en lekkere hapjes en gezelligheid. En ik zie jullie weer bij de volgende video. Dat is morgen om 4 uur. Ciao.